Kijkers, van harte welkom bij deze aflevering van Focus, een dagelijkse productie van het Nationaal Informatie Instituut. In dit programma wordt de focus gelegd op de activiteiten die voor de samenleving van belang zijn. Vandaag in Focus, eerste verschepingreis naar Venezuela, Hanna Olmsberg-Soesman benoemd tot African Diaspora Minister of Energy, minibeurs LVV in verband met Wereldvoedseldag, jaarlijkse Sky-conferentie in Hotel Torarica en aandacht voor de Internationale Dag van de Witte Stok. Vanuit het reisdistrict Nikeri is de eerste ladingreis naar Venezuela verscheept. In totaal zal er 30.000 ton reis naar de bevriende natie worden verscheept. Dat Suriname deze mogelijkheid krijgt, betekent een extra boost voor de reissector. Het heeft lang geduurd voordat de eerste verscheping mogelijk werd gemaakt. Reisbedrijf Ramadien is belast met de export van dit product. Focus sprak in dit kader met enkele belangrijke actoren. We zijn nu ruim 10 maanden bezig met Venezuela om dus nu eindelijk de boot hier te hebben en de eerste verscheping te doen naar Venezuela. En dat geeft dus aan dat het niet gemakkelijk is geweest om alles rond te krijgen. De verwikkelingen in Venezuela en andere zaken die hebben gespeeld. En wij zaten hier eigenlijk te wachten, want we waren kant-klaar om te verschepen naar Venezuela. De eerste verscheping die nu gaat plaatsvinden is 3000 ton. En we praten over een totale verscheping van 30.000 ton. En vermoedelijk zal dat ook veel meer worden, omdat het verlengd zal worden. Hoe is die reis verzameld? Van welke kant komt het? Nou, hier is meneer Ramadien belast ermee en die heeft dus verschillende molenaars bij elkaar gebracht. En die gaan dus rijst aanleveren. Hij is verantwoordelijk voor de export van rijst naar Venezuela en alles verloopt via zijn bedrijf. Hoe frequent gaat dit gebeuren? Nou, de bedoeling is dat om de 10 dagen deze boot hier is, totdat dus eigenlijk de 30 ton volledig is verscheept. En tussen die tijd, dan moet er al een nieuw contract zijn voor een restant van 40, 50 ton. Nou kijk, dit wat nu gaande is, het is eigenlijk de tweede gedeelte van de compensatiemechanisme tussen Suriname en Venezuela in het kader van Petrocaribe deal. En vandaar dat niet alleen dan Corpofex of ministerie van Alimentatie in Venezuela moest bepalen, maar zeker nog Petrocaribe, die van daaruit eigenlijk de goedkeuring moet geven. En wat ook is besproken toen der tijd, toen was ik nog minister van LVV, dat eigenlijk niet alleen op 30.000 ton zou blijven toen, dat er meer dan 30.000 ton geëxporteerd moest worden. En in 2017, om exact te zijn, juni 2017, heb ik daarna weer dat getekend dat 30.000 ton nu vandaag de eerste verscheping plaatsvindt, dat het moet plaatsvinden, dat binnen de compensatiemechanisme dat ook was opgenomen en goedgekeurd was. Let wel, 2017 juni. En het is dan nu 2019 en het vindt dan plaats. Let wel, ik verwijs naar het compensatiemechanisme. Het is een behoorlijke boost, we weten dus nu, de boeren die klagen, maar ook de molenaars. De molens waren vol met paddy en men kan niet pellen, want als je pelt moet je een bepaalde tijd hebben om je rijst af te voeren. Het is sowieso een behoorlijke boost voor de rijstsector in Nikeri. We weten nu al dat de opkoopprijs behoorlijk is gestegen de afgelopen crop. We zaten tegen de 100, 105, verschillend tussen, zeg maar schommelen tussen 95 en 105. En met deze verschepingen die nu gaan plaatsvinden, denk ik dat dus de voorjaarsoogst opkoop zal liggen op minimaal 105 SRD per natte zakpaddy.
Nou, voorbereiding op dit moment is nu, we zijn ready nu te verschieven. Dus we gaan nu, alles is geregeld, maar we hebben echt een jaar lang zitten wachten met deze deal. We hebben met veel moeite dat gehaald. Dankzij de regering, de ambassadeur van Venezuela en de regering van Venezuela, dat we dat met moeite kunnen halen. We zijn nu, hebben nu een contract van 30.000 ton. Witte reis naar Venezuela. En twee verschepingen Irium van de komende oost. Die komt ook nog. Ja, u zei met heel veel moeite. Wat waren de uitdagingen? Ja, er zijn problemen in de vorige verschepingen. Weet dat. Ik kan niet zeggen wat die verschepingen problemen waren. Misschien denk ik aan de kwaliteit of wat. Maar ze hebben problemen. Ze hebben wat andere nieuwe regels gehad. Venezuela heeft mensen gewisseld bij de instanties daar. Dus nieuwe mensen. Om de nieuwe dingen te gaan regelen, maar toch hebben we geluk om te halen. Ja. Hoe heeft de inspectie plaatsgevonden? De inspectie was goed. Ze hebben gekomen checken, de inspectie is gekomen en alles was prima. De kwaliteit en alles is standaard, wat ze willen. Ja. Welke kwaliteit reis gaan we verschepen? Super of breuk? Super, 0 tot 5% breuk. Oké. En is de markt gegarandeerd? Van Suriname? Ja. Ja, ja, zeker wel. We hebben genoeg reis. Dus 30.000 ton is niks. Dus eigenlijk, dat kunnen we zo sturen. En iedereen, kijk niet dat wij alleen maar wachten op de 30.000 ton. Iedereen heeft zijn eigen beetje markt. Dus iedereen exporteert op de eigen markt. En dit is een extraatje wat er weg gaat. Hanna Ollenberg-Soesman is benoemd tot African Diaspora Minister of Energy. Deze belangrijke functie heeft zij gehad op basis van haar ervaring op dit gebied. Ollenberg-Soesman heeft onder meer als opdracht om met name hernieuwbare energie in Afrikaanse gemeenschappen in Afrika en daarbuiten te ontwikkelen. Nou, mijn taak houdt in dat ik binnen de sixth region of the state of the African Diaspora moet komen met beleid om de ongeveer 600 miljoen mensen in Afrika die niet beschikken over energie te voorzien, helpen voorzien samen met de overige Afrikaanse staten te voorzien van energie. Maar ook daarbuiten, buiten Afrika, binnen de diaspora, de mensen te voorzien. Een van de voorbeelden die ik kan aanhalen is het land Colombia, heeft ons al benaderd, om een van hun staten, Cali, te voorzien van solar energy. Ze willen ongeveer een 10 miljoen US dollar op tafel zetten. Binnen de diaspora hebben we al besloten dat wij een additionele 6 miljoen op tafel gaan zetten om het project groter te maken. En dan ongeveer een aantal duizenden huishoudens in Colombia voorzien van energie. Men heeft me al zo'n 4 jaar gevolgd. Dat heeft men me te kennen gegeven. Ik heb zo af en toe met een ministers van binnen de diaspora gewerkt, zonder het te weten. En onlangs hebben ze me benaderd van, kijkt u, ik was in Engeland een maand terug bij de Royal Academy of Engineering om studenten, ongeveer 300 studenten, toe te spreken vanuit Engeland, China en Amerika. Zodat, omdat het probleem waarmee we zitten, climate change problem waarmee we zitten. De Britse overheid gelooft van als er meer engineers komen, dat we dit probleem kunnen aanpakken. Men heeft me toen benaderd en ik was een van de sprekers, ook een van de panelleden. Het was een behoorlijke discussie. De mensen hebben het gevolgd. En nadien heeft men me benaderd, telefonisch, van we zijn geïnteresseerd in uw kennis en uw kunde. Zou u minister van Energie willen zijn voor ons? En daarop heb ik uiteraard ja gezegd. Laat me even uitweiden. In 2003 zijn de staatshoofden binnen de African Union bijeengekomen. En ze hebben toen besloten van, kijk, er zijn nazaten van ons die buiten Afrika wonen. Maar ook mensen die vrijwillig uit Afrika zijn gegaan, maar ook onvrijwillig. We denken aan de slavenhandel. En ze hebben gezegd van, kijk, hoe kunnen we het maken tot een asset? Iets dat we kunnen gebruiken.
Ze hebben dan in 2014 meneer Louis Jones benoemd tot prime minister. En ze hebben een mandaat gegeven van luister, we willen het niet alleen in onze constitutie hebben, maar we willen dat je er body aan gaat geven. Maak een hele government met de nodige ministers, vicepresidenten en help ons om Afrika te bouwen. De slogan is dat Afrika empowered wordt via de diaspora, maar ook dat de diaspora empowered wordt via Afrika. Suriname moet gewoon tappen vanuit de mogelijkheden die er zijn om er ook beter van te worden. Want ook de nazaten van Afrika zitten in Suriname. En ik, waar mogelijk roep ik ze op van om een bijdrage te leveren. Het is altijd een win-win situatie waarbij Afrika voordeel wil hebben. Maar natuurlijk, uiteraard Suriname zou ook voordeel eruit kunnen halen. In het kader van Wereldvoedseldag heeft het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij gemeend om een minibeurs te organiseren, gekoppeld aan een plantenverkoopdag en het verstrekken van informatie. Het thema van Wereldvoedseldag dit jaar is Healthy Diets, Our Actions Are Our Future. Focus heeft het volgende voor u vastgelegd. Kunt u ons vertellen over deze dag? Nou, het is vandaag Wereldvoedseldag en in dat kader heeft het ministerie gemeend om een minibeurs te organiseren, gekoppeld aan een verkoopdag, een plantenverkoop en een lezing. Het thema van dit jaar is Healthy Diets, Our Action or Our Futures. En in dat kader hebben we dus geprobeerd om invulling te geven aan het thema van de wereldorganisatie. Onze eigen thema voor Suriname is voor het ministerie natuurlijk, is productiviteit en voedselveiligheid. En als u rondkijkt, dan gaat u zien dat we ook daaraan invulling hebben gegeven. Een stukje productiviteit van bedrijven die zorgen voor productie op een veilige manier. Zo hebben we bijvoorbeeld Pansa die nieuwe machinerieën uitgestald heeft. Mensen kunnen dus de hele dag van 9 tot 10 uur 's avonds. Kunnen ze langslopen voor tijdens deze minibeurs om informatie te halen. We hebben de one-stop-shop. Mensen mogen gratis komen prikken, hun bloed meten, gewicht enzovoorts. Met dank aan het ministerie van Volksgezondheid die ook zo hun bijdrage leveren. En we hebben onze eigen bedrijven, zoals staatsbedrijven, Melkcentrale, die is hier. Allianz heeft een bijdrage geleverd. We hebben andere exporteurs, GoPax. Die allemaal met ons samen meewerken. En natuurlijk het ministerie in zijn totaliteit. Om de mensen meer informatie te geven wat LVV inhoudt en wat ze allemaal doen. Dus dat is het. De minister heeft de opening verricht. Vanavond hebben we de opening door de vicepresident. Die de lezing zal openen en een korte speech zal houden. En we hebben verschillende groepen ook gevraagd om te praten over productiviteit en voedselveiligheid. Dat is dus vanavond tussen 7 en 10 uur 's avonds. Wat ben je allemaal hier komen doen? Ik ben komen kijken van de, dus die dingen wat ze hebben georganiseerd. En ik heb insecten gezien. Hoe die vlindersrupsen worden en daarna worden ze vlinders in de, dus in de eirups en zo. En ik heb gezien hoe ze sap in een persje, zoals dingen, watermeloen. Ik heb ze net gedronken. En wat vond je ervan? Het was lekker. Het was ook leuk hier. Wat heb je allemaal tot nu toe eruit kunnen leren? Wat ik eruit kan leren is hoe je dus hoe ik met die insecten, zoals die rupsen en zo.
Dan kon ik leren hoe ze, dus ze groeien en dat je moet, dus je moet je lichaam beschermen van insecten. Eigenlijk hebben we geprobeerd dus LVV, landbouw, veeteelt, visserij, al die categorieën erbij te halen. Maar ook onze partners met wie we werken, de exporteurs, dat zijn de bedrijven met wie we goed contact hebben. VSU, de mensen die vis bakken in de visserij. En we hebben ook kleine lokale ondernemers, dat is wat bijvoorbeeld minister Parmesser wil promoten. Dat de kleine ondernemers ook gepusht worden. We hebben het SAMAP hier, die fondsen ter beschikking stelt aan kleine ondernemers. Dus mensen kunnen langskomen. Er is nu een grant facility project gaande waarbij je in aanmerking kan komen voor $5,000 US dollar of $300,000 US dollar als je het project, een projectplan indient. Nou, SAMAP is het tot 10 uur 's avonds. Als er mensen begeleiding nodig hebben, hoe moet ik een plan schrijven, indienen, kunnen ze van langslopen. We hebben, ja, zo'n beetje. We hebben de mensen die kleine producenten, bijvoorbeeld die sappen maken, die hebben ook laten komen staan en dat ze ook vertellen hoe ze dat voorbereiden. Dus dat is de bedoeling van deze beurs, dat onze eigen lokale mensen aantonen hoe het toegaat binnen de productiesector. De Suriname Chartered Accountants Institute, SCAI, voorheen Surinaamse Vereniging van Accountants, SUFA, zal op 17 en 18 oktober 2019 in Torarica Resort en Casino de Second Annual SCAI Conference 2019 organiseren. Het thema voor de 2019 conferentie is Global Development and the Accounting Profession Preparing for the Future. De conferentie is bestemd voor een breed publiek, waaronder financiële instituten, overheidsorganen, financiële deskundigen, ondernemers, accountants en accountants in opleiding. De conferentie biedt een forum voor de deelnemers om contacten te leggen en te onderhouden en zich te buigen over regelgeving en vaktechnische ontwikkelingen en onderwerpen die van invloed zijn op het ondernemerschap, de overheidshuishouding en de financiële sector nationaal en internationaal bezien. De jaarlijkse conferentie zal zich dit jaar richten op de internationale ontwikkelingen in regelgeving voor de publieke en private sector, met name AML-CFT-regulering, de NRA National Risk Assessment voor Suriname, het creëren van impulsen voor continuerend vertrouwen in de financiële sector en trends en relevante ontwikkelingen ten aanzien van het accountantsberoep. Jaarlijks wordt wereldwijd de Internationale Dag van de Witte Stok herdacht. Dit gebeurt op 15 oktober. De Nationale Stichting voor Blinden en Slechtzienden, NSBS, organiseert rond deze dag activiteiten om de gemeenschap bewust te maken. Dit jaar waren er activiteiten te Mongo. Nu heb je alles. Morgen weet je het niet. Maar ik bid en ik dank God dat we allemaal gezond zijn, maar respecteer de anderen die een beperking heeft. Vandaag is Internationale Dag van de Witte Stok en het heeft een betekenis. Ik ben natuurlijk gaan googlen, ik weet niet alles. En ik ben gaan kijken. Vanaf 18 zoveel is men bezig met de Witte Stok. In 1930 heeft men volgens mij weer een aanpassing gebracht en het heeft ook een betekenis. Het heeft een betekenis waarin liefde ook erin voorkomt. En het is liefde niet alleen voor de slechtziende, maar ook voor jezelf en voor je medemens. Ilemele, jij zat vandaag ook in de klas. Je hebt informatie gehad. Het is Witte Stokkendag vandaag. Wat heb je allemaal geleerd? Ik heb geleerd hoe mensen slechtzienden of een blinde met bepaalde dingen kan werken. Op school kan studeren en in kantoor ook kan werken. Ik heb van die Witte Stok al gehoord, maar nooit gezien. Pas vandaag heb ik die Witte Stok gezien.
En nu heb je gehoord waarvoor die witte stok er eigenlijk is. Na vandaag, als je iemand op straat ziet met een witte stok, wat ga je doen? Als ik vanaf vandaag met iemand zit met een witte stok, ga ik die persoon helpen om over te steken. Om naar die andere kant te gaan. DC, vandaag is de internationale dag van de witte stok. En er zijn activiteiten hier in Mongo, in uw district, op de Baronschool. De kinderen hebben informatie gehad en u hebt ook mogen meedoen in die zin dat u geblinddoek hebt mogen lopen met een witte stok. Wat is uw ervaring daarbij geweest? Ik denk anders erover nu. Vaak genoeg als je... Ik ben zelf licht slechtziend, want ik bril. Ik ben bijziend, ik kan niet ver zien. En het is ook moeilijk voor mij. Ik kan zonder mijn bril kan ik geen auto rijden. Maar helemaal blind zijn is weer een ander gevoel. Ik heb geen woorden ervoor. Mijn boodschap aan ieder, net als wat ik daarnet had gezegd. Respecteer iedereen, ongeacht ras, geloof, geaardheid of beperking. Je weet nooit wat het zal zijn voor jou in het leven. Maar vooral voor mensen met een visuele beperking. Geef ze, als je ze ziet, sta ze bij. Lach ze niet uit, geef ze een hand. Als ze in water zijn gegaan of iets is, je ziet dat je ze kan helpen. Geef ze echt een hand. Loop niet voorbij en lach een ander niet uit. Respecteer elkaar en ga met liefde om met je medemens. Dat is mijn boodschap. Dat was Focus. Bedankt voor uw aandacht. Tot de volgende keer.